Definitief geslaagd, examenleerlingen hoorden het vandaag. Het is donderdag 4 juni, dit is Zeeland Nu. Scholen proberen van examennieuws toch een feest te maken. Hoe bereid je je hond voor op weer alleen thuis zitten? En de toekomst op trekkergebied rijdt over Zeeuwse Akker. Goedenavond. Een spannende dag voor Zeeuwse examenleerlingen. Vandaag kregen ze officieel te horen of ze zijn geslaagd of niet. En hoewel er geen grote feesten zijn toegestaan, proberen Zeeuwse middelbare scholen er toch een feestelijke dag van te maken. Zoals op het Nehalennia in Middelburg. En daar staat ook verslaggever Niels Schuurbiers. Niels, hoe pakken al die andere scholen het aan? Ja, dat verschilt heel erg van school tot school. Sommige scholen bellen hun leerlingen, bij andere gaan de mentoren langs. Op andere scholen zijn weer kleine groepjes leerlingen tegelijk welkom. Maar hier bij Nehalennia aan de Breeweg hebben ze een drive-thru georganiseerd. Heloïse Jonkers van Nehalennia, waarom is hiervoor gekozen? We moesten natuurlijk met de corona-richtlijnen rekening houden, maar we wilden wel per se wat doen. En ze mochten niet binnen in de school de cijferlijsten ophalen. Dus hiervoor gekozen. Die gaat keurig netjes op 1,5 meter afstand door het raam. En een van de examenleerlingen die hier vandaag doorheen is gereden is Charlotte. Charlotte, hoe vond je het? Nou, ik vond het heel erg leuk dat de docenten het hadden opgezet. En ja, je voelt je toch wel gewoon geslaagd. Ondanks dat je misschien de examenspanning wel hebt gemist. Maar ja, het is gewoon leuk dat alle docenten zich hier gewoon voor inzetten. Dit was al een hele bijzondere dag voor 143 HAVO-leerlingen van Nehalennia. Voor VWO wordt later iets georganiseerd en dan komt natuurlijk ook nog de diploma-uitreiking. Die is op de meeste Zeeuwse middelbare scholen begin juli. Niels Schuurbiers, dankjewel. En corona is niet voor iedereen vervelend. Voor honden bijvoorbeeld, die profiteren ervan en vinden het allemaal niet zo heel erg dat hun baasjes hele dagen thuis zitten. Maar die gaan op de duur ook weer naar hun werk. En wat dan? Tijdens corona werken natuurlijk heel veel mensen thuis. En daardoor hebben we meer tijd voor onze huisdieren. Maar ja, wat nou als we weer moeten gaan werken? Als ze weer aan het werk gaan, dan wordt de routine weer helemaal omgegooid. En honden die wat problemen hebben met het alleen blijven, die moeten dat dus eigenlijk weer opnieuw aanleren. En daar moet je je eigenlijk wel van bewust zijn tijdens het thuiswerken, dat je eigenlijk die routine er een klein beetje alvast inhoudt. Dus je gaat eerst je hond uitlaten en daarna ga je aan het werk. En dan heeft de hond ook even krijgt even geen aandacht van je. Dan moet hij zichzelf even vermaken. Het belangrijkste eigenlijk wat je ziet als je hond het dus spannender vindt dat je weer gaat werken, dat hij weer alleen moet blijven, want dat is natuurlijk zijn probleem. Dat de hond al wat nerveus wordt als je aanstalten gaat maken om weg te gaan. Bij de meeste honden gebeurt dat als je je jas gaat pakken en je sleutels pakt. Dat je merkt dat ze wat drukker zijn dan normaal. Ze gaan een beetje hijgen en daar kun je het aan merken. Maar gelukkig kunnen we voordat we weer moeten werken nog even met ze knuffelen. En dan gaan we naar de laatste RIVM-cijfers, want het RIVM meldt dat er een inwoner van Schouwen-Duiveland is overleden aan het coronavirus. Dat gebeurde eergisteren, maar is vandaag pas in de cijfers verwerkt. En daarmee komt het aantal Zeeuwen dat aan corona is overleden op 68. En we hebben aangeschoven Floris-Jan. Floris-Jan, jij wilde het hebben over verkeersexamens en de 1,5 meter. Ja, en die blijken toch van alles met elkaar te maken te hebben. Want ook op het fietspad en op het voetpad moet je natuurlijk afstand houden. En dat is voor leerlingen toch een beetje wennen. En daarom is een speciale campagne afgetrapt vandaag. En dat gebeurde op basisschool de Cipressenhof in Middelburg. De leerlingen die komen weer allemaal met hun fiets samen met de ouders of alleen naar de scholen toe. Nou ja, je bent toch heel sterk geneigd om dan weer te vergeten, oh ja, die 1,5 meter afstand. Dus de scholen beginnen, ja, dat is ook fijn. Maar het moet ook wel veilig zijn. En dus volop aandacht daarvoor. Iets heel anders dan. Weet je nog die oehoe-kuikens die op het balkon zaten van de uit Hulst afkomstige Jos Baert? Die een beetje oenig uit hun ogen door het raam zaten te kijken. Ja, meekijken naar zijn televisie. Nou, die zitten er niet meer. En dat heeft gelukkig geen hele ernstige oorzaak. Maar dat komt omdat ze eigenlijk te groot werden. Steeds vaker uit hun nest kukelden. En dan lagen ze of op het balkon, maar of ze vielen beneden op straat. En Jos heeft ze toen een paar keer van de straat afgehaald, weer teruggebracht. Maar dat was eigenlijk toch geen doen. Dus nu zijn ze naar de opvang gebracht, zodat ze daar
kunnen aansterken en zich kunnen voorbereiden op een terugkeer in de lucht en in de natuur. Maar ja, Jos heeft nu wel een leeg balkon. Ja, toch goed dat ze goed terecht zijn gekomen. En dan wilde je met iets anders afsluiten. Jazeker, een tweeling die 96 is geworden. Gisteren, ja, dat is natuurlijk eigenlijk reden voor een feestje, maar bezoek kon er niet komen. Eén iemand mocht wel op bezoek komen, onze eigen verslaggever, Mark Rijk was er op afstand om ze een bloemetje te overhandigen. Nou, het hele filmpje staat online, maar ik wil je toch een heel klein stukje laten zien. Want ja, het blijven natuurlijk zussen en hoe oud ze ook zijn, dan bekvecht je natuurlijk toch altijd met elkaar over van alles. Bijvoorbeeld als je een tweeling bent over wie ook weer nou precies de oudste was. Ik ken een andere dag dan mijn verjaardag. Zij al het eerste, maar ze was de oudste. En dan was ze al het merk, dan zei ze, ik ben tenslotte de oudste. Ja, dan zei ze, wie is de oudste? Dan zei ik, ja, ik. Ik heet naar mijn grootmoeder, dus ja. Ik zei, ik ben de oudste, dat heb ik niet. Ik heet naar mijn tante, dus ja. Toen zei ik, en dat mensen kon ik helemaal niet... Je wordt er ook maar bij, hoor je maar terug. Ik kon dat mensen helemaal niet verdragen, maar je hebt er zo na, dus je... Nou, het hele filmpje, zoals ik zei, is te vinden op onze website. Daar vind je natuurlijk ook al het andere nieuws van vandaag. Floris-Jan, dankjewel. Tegen een voormalige wijkagent in de gemeente Tholen heeft het Openbaar Ministerie een werkstraf van 100 uur geëist voor het lekken van vertrouwelijke informatie en drugsbezit. Het OM omschrijft hem als een rotte plek bij de politie. De man zou onder andere informatie hebben gelekt die te maken had met de zaak tegen no-surrender-oprichter Klaas Otto. Volgens de ex-agent lekte hij vooral om grootspraak en in sommige gevallen omdat hij het beste voor had met de betrokkenen. De rechtbank doet over 2 weken uitspraak. In Kamperland reed vandaag een hoofdzakelijk elektrische trekker over het land. Een innovatie. De Multi-Tool Track, zoals hij officieel heet, is een prototype waar 7 jaar aan is gewerkt. Boer Kees Steendam was een van de initiatiefnemers en test de machine nu op zijn akkers. Het is geweldig. Ik heb er nu een aantal keren mee in het veld geweest. Het is natuurlijk wel wennen. Het is een grote, zware machine. Maar hij doet tot op heden eigenlijk wat we ervan verwachten. De trekker kan bijna een uur rijden met een volle accu en schakelt daarna over op brandstof. De komende tijd wordt de machine uitgebreid getest, waarna hij ook door andere boeren kan worden gekocht. Het Zeeuws Museum en de Vleeshal in Middelburg moet in totaal €750.000 subsidie krijgen van de overheid. Dat vindt de Raad van Cultuur. Die adviseren de minister over het cultuurbeleid. De Vleeshal zou €500.000 subsidie moeten krijgen en het Zeeuws Museum de rest. Beide instellingen verdienen volgens het advies ook een plek in de culturele basisinfrastructuur van Nederland. '50+ in Vlissingen neemt het op voor klokkenluider Remco Oudinot. 10 jaar geleden trok Oudinot aan de bel bij werkbedrijf Orionis Walcheren om allerlei misstanden aan te kaarten. Dat leidde uiteindelijk tot verbeteringen. Maar de klokkenluider zelf zit nu thuis met psychische problemen. Dit is Ton Oudinot, de vader van de 43-jarige Remco Oudinot. Maar die kan ons niet te woord staan. Omdat Remco geestelijk niet toe in staat is om dit soort dingen te doen. Omdat hij dus ook een licht geestelijke achterstand heeft. En als hij eenmaal over deze situatie gaat praten, dan gaat het echt verkeerd met hem. En dan heb ik dus nou minimaal een week de tijd nodig om weer een klein beetje in orde te krijgen. Zowel vader als zoon werkten bij Orionis Walcheren in Vlissingen. Ze trokken in 2010 samen met anderen aan de bel over de misstanden bij dat werkbedrijf. Tot woede van veel collega's. Aan alle kanten zijn we dus zeg maar gepakt. We konden juist normaal de stad inlopen. Mijn vrouw is overleden aan die ernstige ziekte. En dan werd je gewoon vooruitgemaakt door die betreffende collega's. Er werden zelfs dreigbrieven gestuurd. Na jaren van juridisch getouwtrek willen de Oudinots nu een bemiddelingsgesprek met Sam Stroosnijder, SP-wethouder van Vlissingen en bestuurslid van Orionis. Maar tot nu toe lukt dat niet. Het enige wat de heer Stroosnijder doet, ik heb hem ook wel eens meerdere keer aan de telefoon gehad, is zijn eigen verschuilen achter de rechter. Gemeenteraadslid Chris van Wezel van 50PLUS trekt zich het lot van Remco Oudinot aan. Ik weet gewoon dat hij het heel moeilijk heeft met deze situatie. Hij zit er ook helemaal vast in. En ik heb ook in zijn dossier mogen kijken een tijdje terug. En dan vind ik eigenlijk dat er toch iets gedaan moet gaan worden. Van Wezel wil Stroosnijder vragen om toch een mediationsgesprek aan te gaan met de Oudinots. Nou, de eerste weg is natuurlijk zelf naar de Stroosnijder te stappen. Maar als hij merkt dat ook andere raadsleden het belangrijk vinden dat er iets gaat gebeuren, dan zal hij die stap wellicht wel nemen om die mediation te doen. Er zijn toen die tijd klokkenluiders naar huis toegestuurd met behoud van salaris 100% tot de pensioengerechtigde leeftijd. Zou je dat willen?
Ik denk dat dat voor mijn zoon het beste is. Want die jongen is geestelijk en lichamelijk op en kapot. Sem Stroosnijder wil niet voor camera reageren omdat het een privacygevoelige zaak betreft. Raadslid Van Wezel zoekt steun bij andere politieke partijen in Vlissingen. Het was even wennen vandaag met een flinke noordenwind, weinig zon, veel wolken maar weinig regen. En waar menig akker of tuin zo om schreeuwt op het moment. Die regen overigens valt morgenochtend waarschijnlijk wel, met daarbij ook kans op onweer. En dat weerbeeld blijft zo het hele weekend. En straks binnenstebuiten over bijzondere binnen- en buitenplakjes in Zeeland. Vandaag een biodynamische vijgenteler in Oud-Sabbingen. Kijk, als je zo'n vijg ziet, zo'n plant, dan maakt hij in elke bladoksel, noemen we dit. Dus bij elke bladsteel maakt hij een nieuw vijgje. Dus hier groeit een vijgje, die zal best wel aan het groeien, maar die zal nooit meer rijp worden dit jaar, want het seizoen te kort voor. In december is het gewoon te koud en te weinig licht. Meer over die vijgenteelt in Binnenstebuiten dus, gevolgd door het uitgebreidere weerbericht uiteraard. Fijne avond voor nu.